Corte Común de Caribe holandês AWE atende conferência de prensa na Aruba para compartilhar cifras relevantes na ano 2025. Ela nota de caso que a mira crescimento e outra anota caída, o qual hala a atenção da caso criminal que sube, mientras que o caso civil abaixa. Corte de primeira instância a analisar cifras de ano passado relacionado com todo o caso que atende. Por nota que o caso civil abaixa, mas o caso criminal em geral aumenta. Overtredingen zijn gestegen en familiezaken zijn gestegen. Aantal, ik heb het over instroom. En wat wel is minder is geworden zijn de civiele zaken, AR-zaken. En dan zie je in het jaarverslag dat ze dan denken dat het misschien te maken heeft met invoering van griffierechten om beslag te kunnen leggen. Vroeger hoefde dat niet. Dus op een gegeven moment is dat ingevoerd en dan zie je opeens een daling van AR-zaken. Ze denken dat het misschien daarmee te maken heeft. Dus ik denk van even een paar highlights naar voren brengen. Zoals jullie weten, de instroom die stijgt. En in de bestuurszaak is de instroom lager geweest in 2015 in vergelijking met 2014, bestuurszaken, lage zaken. Waarom dat weet ik niet. De comunidade no tur ora público te queda satisfecho que sentencia nan. Corte bisaba y con otro tur caso también un costo y no tiene cuenta con circunstancias individual. Así na mes, Ministerio Público por apelar ahora sin que castigo da substantialmente menos de lo cual nan a demandar. Rechters wegen dus voor de strafmaat alle omstandigheden af. Nou, dat is op zichzelf kun je daar al een hele middag aan besteden hoe dat tot stand komt. Maar het begint altijd met de eis van de officier van justitie. En dan komt het pleidooi van de verdediging of van de verdachte zelf als hij geen advocaat heeft. Nou, op basis van die twee dingen en natuurlijk op basis van de wet en de eigen kennis van het dossier komt de rechter tot een strafmaat. Het kan zijn, ja, twee zaken zijn zelden helemaal hetzelfde, maar het kan zijn dat er een uitkomst is waarvan de advocaat zegt of waarvan het Openbaar Ministerie zegt, nou daar snappen wij helemaal niks van. Dat deze uitkomst is, want die zaak, daar is dat opgelegd en deze zaak dan dat. Nou, in dat geval kan een hoger beroep worden ingesteld om de zaak nog een keer met betere of andere argumenten nog eens een keer te bepleiten. En dan komt het nog een keer helemaal vol voor het Hof. En uiteindelijk kun je naar de Hoge Raad stappen om te zeggen van nou, ook het Hof heeft dingen over het hoofd gezien en verkeerd bekeken. Over strafmaat, wij kennen die signalen natuurlijk ook, hè, dat de onrust is in de samenleving. Si un tipo de caso con una marcha pendiente de caso de abuso sexual, especialmente hora de mucha en Bolivia. De tipo de caso así na último año está aplicando castigo extra más alto. Pero aquí también tiene cuenta con circunstancias. Wat je dan ziet is dat er in onze ogen, je kunt er natuurlijk altijd over twisten wat een goede straf is, wat een zware straf is, wat een lichte straf is. Maar in echte ernstige zedenzaken zie je eigenlijk altijd flinke gevangenisstraffen van een aantal jaren. Wat je wel hebt is dat er zaken zijn die ongewoon zijn. Waarvan je zegt van ja, daar is iets aan de hand. Het slachtoffer voelt zich geen slachtoffer, maar het meisje was minderjarig en de dader was meerderjarig. Nou, dat is dan strafbaar. Maar als het meisje zich geen slachtoffer voelt, dan is dat geen typische zedenzaak. Er zijn verschillen tussen een verkrachting door een onbekende man in de bosjes. Dat is een ernstige zaak. Dan een betasting, een onzedelijke betasting, zeg maar. Hè. Dus je moet ook kijken naar wat voor impact het heeft op het slachtoffer. Maar in het algemeen het idee dat rechters zich te weinig bewust zouden zijn van de impact van zedenzaken op slachtoffers, daar herken ik de rechtspraak van dit gerecht niet in. Wat in zijn algemeen het wel zo is dat rechters eigenlijk beter moeten uitleggen, dat is in Nederland zo en hier stellig ook zo, beter moeten uitleggen hoe ze aan een bepaalde strafmaat komen. Amita Patrick Pascal, pa ATV, Canal 5.